De oven voor Weihnachten. Tweede oven voor Weihnachten. Alles am huis lag nu ook mok stil, dooraan nicht ne muis. De stramp bij dem Herd hangen aller schmak taub, wann de Weihnachtsmann kwam en beim Schorstein ankroop. Als Mutter de Tjenja zu Bad had gebracht, lag jeder bedacht en aan zijds nu nog dacht. Wie weer bij het meid en toen slopen reed nu, en leden aan stoel toen de winterse ruw. Ik lag al een stoot en wie meest aangejuist, als ik met eens heerd wo door buiten wat ruist. Ik hops uit een bad en am venster aan en wondert wer door nu de nacht nog ans kwam. Dat hout frisch gesniet en dat mondje schien kloor. De haf lag ganz wit als bij dag voor mij door. Met ogen als schatels stond ik door enstaunt en zag door een slede met rij aangespaund. Een dik bokje voerman zonk lastig bij aan. Ik wist nu ook voets dat de Weihnachtsman kwam. Die vlogen als odlers als ik aan zag komen. En hij piepte en jocht en roept iederet bij hem nomen. Nu bunta, nu dansa, nu pransa, mol schwind. Go danna, go blitzert, nu danst mol hierend. Ganz nap op den dak, door hoog boven de wand. Tvoort heb ik me hier dan junterij aangespaund. Als bleder en wind en als wanen stormjoeg, vloog dat voortig om huis en dan hoofd het zich hoog. Ganz snap op mijn huis vloog dat ganse gespaunst en rutscht even dag dat de slede reich danst. Met speeltig belode en volle zaad rond, hield alles nu aan en beim Schorstein reed stond. Als ik nu vom venster de trappe rauf wutscht, zag ik wo de netkloos zum Schorstein aanrutscht. Een karter, bepelster, bestebelder oom, en ganz engemuzzerd met ocean met room. Hij houdt op een pukkel en rond voller zaak, en schmuste den beet als ik am daar zo zag. En dik bokja, frintelja, roddelja man, stond hij voor mij nu en entjeien mij kwam. Ik engst mij een beet, aber friedlich weer hij, en wagel zijn valboord zo wit als de snee. Dat rook van de piep kwalmde am en hecht, am schlengelt zijn kap en dat ganse gezicht. Zijn rundet gezicht wie zo vaat als de bok, en wanneer hij zo loslacht, dan schalt hij dat ook. Een frintelja knirp, zo gestukt en zo dik, mij lachen dat einfach als ik am aancheckt. Hij plinkt met hem oog en nekt mij vriendlich toe. Dat hij friedlich kwam, dat betekent hij zo. Hij zegt niet een woord, aber jent aan zijn woord. Vonk voets naar de stramp durch dat tabaksrook schwoort. Als hij de geveld houdt, nekt hij nach dem kap, heel bloos nach de neus en zum Schorstein warn ab. Hij hupst aan zijn slede en piept de rij aan, ze stoven vom dak als de dissel gedaan. Ik hield hem nog roepen, als ik hem nog zag. Vroege Weihnachten allem, en iedereen goed nacht.